Welkom bij dag 7 alweer. Kijk, daar staat mijn auto. Hij staat geparkeerd. Weer op hetzelfde plekje als... Hetzelfde parkeerplaatsje als gisteren. Want die beviel hartstikke goed. Wij gaan de poort weer door. Wij gaan naar het centrum toe. En we hebben eigenlijk nog geen plan. We gaan gewoon even lekker lopen. We zitten ondertussen bij een leuk tentje. En we hebben hier een pizza. En niet zomaar één. Het is een sourdough pizza. Dus ik ben heel benieuwd. Let's go. En we hebben lekker gegeten bij Franco Mancho. Was erg lekker. Goeie pizza. 9. Ben jij? Ja, ook. 9? Goeie pizza. Aanrader als je kind naar Londen gaat. Het was niet eens de bedoeling, maar uiteindelijk komen we toch weer uit bij Buckingham Palace voor de derde keer. Het blijft toch wel echt een ontzettend vet gebouw, hoor. Give me that, give me that, give me that rush. Never run, never run, never enough. Never enough. I'm a bad, I'm a bad, I'm a badass. Give me that, give me that, give me that rush. Never run, never run, never enough. Never enough. Covent Garden aangekomen. En wat is Covent Garden? Nou, dat zijn allemaal marktkraampjes. Wat vind je ervan? Ik vind het heel leuk, maar ik ben wel op zoek naar een Paddington. Ze is op zoek naar een Paddington-tas, maar ze kan hem niet vinden. Nee, dit gaat soepel. Dit was de derde poging dat ze dat probeerde. We gaan even verder kijken door alle kraampjes heen. Ondertussen zijn we terug in ons appartementje na een hele leuke dag Londen. En ik had gisteren in de vlog gezegd dat ik nog wat zou laten zien. Namelijk... deze dingetjes. De spulletjes die ik heb gekocht bij Hamilton. Allereerst deze hele leuke tas, zoals je al ziet. De muts hadden jullie gisteren al gezien. Maar nou heb ik ook dit. Een boekje met foto's erin van de musical. Deze hele leuke pin van de Schuyler Sisters. Deze leuke pin van het Hamilton logo. En dit ding. En dit is toch wel echt super sick. Een van de nummers is dit nummer. Moet je kijken. Dit is een shotglaasje met het logo en de tekst I'm not throwing away my shot. En morgen nog een dagje in Londen. Dan neem ik jullie natuurlijk weer mee. En voor nu heb ik nog maar één ding te zeggen en dat is ciao.